Dag aan alle kreeften. Welkom voor alle kreeften. En degene die een zon in kreeft hebben, of een ascendant in kreeft, of een maan in kreeft. Eerst en vooral bedankt voor jullie geduld. Maar ik ga er meteen in vliegen. Dus meteen beginnen met jullie horoscoop. En het is een belangrijke maand, oktober, voor de kreeften. Want jullie zijn een hoofdteken. Geloof het of niet, kreeften zijn leiders. En een heleboel kreeften denken, ja, het is misschien wel een waterteken en een emotioneel teken, maar het is een leiderteken. Het is het teken van de Lamamma. En de Lamamma die leidt en hopelijk begeleidt. En het is een periode waarin dat je veel veranderingen kunt aanbrengen. Eerst en vooral is er een nieuwe maan samen met Jupiter, de planeet van expansie, in jullie vierde huis. En het vierde huis is eigenlijk net jullie huis. Van de 12 huizen die er zijn, van de 12 levensgebieden, is het vierde huis het emotionele nest. Emotionele nest, dat is misschien een rare expressie. Ik bedoel, je emotionele stabiliteit, daar gaat het hem om. En voor kreeften is dat heel belangrijk. En er is een soort nieuw begin daar. Dus natuurlijk, dit is algemeen een horoscoop, maar een aantal kreeften zullen verhuizen. Een nieuw begin en waarschijnlijk naar iets groters, omdat Jupiter daarmee gemoeid is. Maar in het algemeen betekent het een soort nieuw begin, een soort ontdekking van je eigen diepe identiteit. Want dit huis is het diepste huis van je horoscoop. Het is waar de fundamenten zitten, zal ik maar zeggen. Als je een huis hebt, is het de fundamenten van dat huis. En er is een soort van aanvaarding en een soort van je goed voelen in je vel. Belangrijk voor alle tekens, maar vooral voor de kreeft. Ook is er Mars en Pluto in jullie zevende huis. En dat is een beetje levendiger. Het zevende huis is uw relatiehuis. Dus niet alleen uw liefdesrelatie, maar ook uw klanten bijvoorbeeld. Dat is ook het zevende huis. Of iemand die heel belangrijk is voor u in het leven. Dat kan een speciale vriend zijn. En Mars is daar. Dus dat betekent levendigheid. Dus veel actie met anderen. Het kan ook zijn dat er meer van jou verlangd wordt. Dat je meer... hoe zou ik het zeggen... dat anderen meer van je aandacht willen. Verval niet in egotrips. Dat is een kleine waarschuwing, voor zeker bij Mars daar in het zevende huis, want je zou kunnen aan het kortste eind trekken. Dus luister naar die ander, zeg ook jouw eigen mening, maar zorg niet voor... In valkuil is egotrips, hè? Dus zwart en wit en je bent vertrokken. Een positieve expressie is dat je samen met een ander... kan werken aan je toekomst om die te transformeren en om samen misschien datgene aan te pakken waar je angsten voor hebt. Dus een hele interessante maand op twee grote levensgebieden. Profiteer ervan. En ik wens jullie het allerbeste. Dag.